Nationale Modderdag Merselo. 90 Jeux actief op jaarlijks toernooi. Het is vandaag 27 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Vandaag en gisteren was het Nationale Modderdag. In het buitenland al een begrip en nu voor de tweede keer in Nederland georganiseerd. Kinderen uit Merselo waren dit jaar van de partij. De achterliggende gedachte van de Modderdag is kinderen van 0 tot 12 jaar in contact te brengen met de natuur. Kinderen spelen steeds minder met modder. Wel in de zandbak, maar niet echt met modder. En toen dachten we, hé, dat gaan we doen. En dat hebben we opgepikt. En dit is het resultaat deze dagen. Eigenlijk de twee basiselementen van de natuur, water en zand, om dat weer eens goed te voelen. Er waren veel activiteiten voor de kinderen bedacht, want met modder kun je meer dan je denkt. We hebben een modderkeuken, we hebben modderverven op schilderij. Voor de kleintjes, voor de baby's van 0 tot 21 maanden hebben we 2 badjes waar ze kunnen voelen wat hele natte modder is en iets drogere modder. En zo bouwen we het eigenlijk op. Aan de hoeveelheid modder op de kleding te zien, hadden de kinderen het goed naar de zin. En wat vinden jullie van de Modderdag? Heel erg leuk. Heel erg leuk. Je wordt lekker vies, dat is heel erg leuk. En wat vinden jullie het allerleukste op de Modderdag? Modderbad. En modderbad, zeg maar. Elkaar toe gooien. En wat hebben jullie in het modderbad allemaal gedaan? Bommetjes en elkaar erin duwen. De Modderdag duurde 2 dagen en naast Merselo namen ook de kinderen van de Meent in Leunen deel aan de Modderdag. Aanstaande dinsdag 1 juli is de laatste raadsvergadering voor de zomervakantie. In tegenstelling tot voorgaande jaren is er ditmaal geen aparte bijeenkomst over de voorjaarsnota. De perikelen bij de Schouwburg staan opnieuw op de raadsagenda. In de vorige vergadering stelden enkele partijen kritische vragen over de lening van €100.000 van de Schouwburg aan Theatercafé De Artiest. Ook vroegen partijen opheldering over het plotselinge vertrek van directeur Fred Weijers. In een raadsinformatiebrief meldt het college dat het ontslag van Weijers een interne aangelegenheid is. Wel wordt er enige uitleg gegeven over de lening en subsidierelatie met de gemeente. Gisteren werd voor de 9e keer het jaarlijkse KBO Jeux de Boules toernooi voor 55-plussers georganiseerd bij het Boeldroom in Venray. Ook dit jaar was er weer een goede opkomst. Er waren maar liefst 92 spelers aanwezig op het Venrayse Jeux de Boules toernooi. Volgens voorzitter van de organisatiecommissie Herman Jansen is het toernooi een mooie gelegenheid voor 55-plussers om met ouderen van andere dorpen in contact te komen. Ja, het is een gezellig en mooie sport. Het is niet zo serieus als biljarten of zo. En je kunt er andere boelen kun je nog een mooi praatje maken. Het is heel ontspannen, je loopt een beetje op en neer zo. Volgens Herman Jansen van de organisatie zou het toernooi een nog groter succes kunnen zijn als meerdere Jeux de Boules verenigingen uit Venray en omstreken ook mee zouden doen met het jaarlijkse 55-plus toernooi. We vinden alleen jammer dat de KBO, de Jeux de Boules club van Oerlo, Wansum, Geest en Blitterswijk helemaal niet aanwezig zijn. Op het dorp hebben ze ook een actieve boelclub, maar ze komen niet, dat vind ik jammer, want dan hadden we gemakkelijk 120, 125 deelnemers. In de commissie hebben ze ook uitgenodigd, zijn ze 1 keer op de vergadering geweest en toen zijn ze niet meer gekomen. Ze kregen toch geen deelnemers, zeiden ze. Maar als ze actief beleid hebben, bijvoorbeeld als je zelf in de commissie zit, dan doe je net zo lang praten dat je erin meekrijgt, dat je zelf toch gaat als commissielid. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. In de loop van de avond raakt het bewolkt, gevolgd door regen- of onweersbuien. 'S Nachts koelt het af tot 13 graden. Zaterdag overdag is het overwegend droog met de kans op af en toe een bui. Als de zon even tevoorschijn komt, kan het 21 à 22 graden worden. Zondag blijft het wisselvallig en koel met zo'n 20 graden. Hartstikke bedankt voor het kijken, een prettig weekend en graag tot maandag.